Nederland die maakt het hem op voor de Tweede Kamerverkiezings. Een groot part van de kiezers zweeft nog. De politieke partijen bezieken haar stem te winnen. In de campagne wordt er hammeren op tjinstellingen. Want deze polarisatie in de samenleving moet een eind komen. Ja, en dat is dus ook de reden waarom wij dit doen. Om juist de overeenkomsten bij elkaar te brengen. En te laten zien dat we met z'n allen als samenleving heel veel gemeen hebben. En dat we daar trots op kunnen zijn. Volgens de initiatiefnemers is het tijd om bregen te slaan tussen verschillende groepen. En verneemde sporters die kunnen daarbij helpen. Joets water toch jongeren een vlog opnomen die het komende tijd die vertoond worden zal. Die boodschap wil ik wel meegeven aan de jongeren dat je echt in jezelf moet geloven. En Nederland biedt genoeg mogelijkheden qua studie, voetbal. Dus ja, er zijn heel veel mogelijkheden. Je moet gewoon in jezelf geloven en daarvoor gaan. Dat is de belangrijkste boodschap die ik wil meegeven. En heb jij ook nog een boodschap voor de jongeren? Ja, als je kop omhoog houdt, dan kan je altijd bereiken wat je wilt bereiken. Sport zorgt het net alleen van een soort willen, maar kan mensen ook bij elkaar brengen. Dat we Joet zien in het Cambuurstadion. Ja, je bent natuurlijk wel een klein voorbeeld voor jongeren. Natuurlijk omdat ze naar je opkijken, vooral sporters. En ik vind het wel leuk om zulke dingen te doen.